goed je lastig vallen het. Ja, ik heb weinig keus, hè? Kopje koffie? Ja. Wat dit nou tegen? Balen, beleg. Serrano ham, grote zalm, kaas. Doe haast net van het zie toch? Nee, maar... Doe haast net van het zie. Oh, oké. Wat is dit eigenlijk? Nou, ik weet niet. Oh, dat had... wat had in de vriezer, Bart? Brood. Ah, Hoeveel bal? ik wil... wat is dit, meer graan? Boerenwaldkorn. Boerenwald. Heel meer granenbrood. Jumbo. Jumbo. Oké, dat zijn echt tegelijk. Ja, mooi. Oké. Dus een appelstroop, man. Nee, doe wat dan? Ik ben echt een appelstroop, man. Au, au. Ja, dit is hem. Samat. Ja, dit is hem. Het is mijn levenswerk. De hele structuur is mooi duidelijk natuurlijk. Ja, maar hij staat aan het boeten in. Het is meer... Ja, het is van dat Halvarino of zo. Ja, Bart is kunstenaar. Het is best zelf. We begonnen eigenlijk dat de mensen zich vielen hoe het is om een stukje bal te wijzen dat besmet wordt met boter en appelstroop. Maar we vonden het zo mooi dat we uiteindelijk toch maar ervoor kozen om in een lijstje te doen. En nou ja, dan... ik denk dat ik het cadeau jou niet. Ja, nou ja, Rutmer had natuurlijk zijn vriendinnetje ophalen uit Taiwan. Dus misschien is dit een soort mooi welkomstgeschenk voor haar. Zit ik gewoon te denken. Hè, de appelstroop is wel... is dat iets Nederlands? Wat? Appelstroop? Stroopwafels wel. Een stroop, Toch? Dus misschien appelstroop ook wel. Ja, als je dan bedoelt met stroop is dan weer stroopsaus in sjerp of in het Fries zeggen. Dus dat is niet een appelstroop, dat is geen stroop van appels. En dit is toch Rins appelstroop? Ja, dat moet wel. Echt niet Ja, ik weet nog wat een lens is. Wat is dit? Oh ja, oké. Nou jongens, dit weer de dij. Het zit er alweer op. De vlog is klaar. We jullie Bart. En vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan toen kom heen. En vond je het nou hartstikke mooi en wel het meisje. Want morgen komt er gewoon weer een nieuwe vlog. Abonneer je dan. Ek op die knopje en hieronder. En ja, dit weer het voor jou. Ja, Ontmoen. nee, Deel. net voor mij. Ik ben er mooi net bij. Nou, we hebben net al. Wat is dit Ik nou? ga het niet zeggen. Wat is dit nou? Ik ben gewoon helemaal klaar met de film. Daar hebben we het over gehad. Nee, je houdt helemaal aan te horen. Nou, misschien wel, maar ik weet wel... ik kan het niet zeggen dit. Het is wel goed. Alsjeblieft. Nou, beste joh.